Samen met gedeputeerde kunstelaars en de regio-directeuren van Arriva en ProRail kan wethouder Wim de Schrijver woensdag het start zijn voor de aanpak van de stationsomgeving in Oostrum. Waarom is de stationsomgeving aan een herinrichting toe? Nou, dat vinden de inwoners van Venray al heel lang dat nodig is. En daarom heeft de Raad meer dan 10 jaar geleden ondertussen opgeroepen van doe er nou eens wat aan. Het is het visitekaartje van Venray. Dat moet overzichtelijk zijn, dat moet vooral veilig zijn, dat moet uitnodigend zijn. Want het station van Venray is zo'n beetje de poort van onze gemeente. En die moet je welkom heten. En wat gaat er veranderen? Nou, met name gaan we letten dus, zoals ik net zei, op veiligheid, op toegankelijkheid, maar ook op duurzaamheid en natuur, klimaatadaptatie. We zorgen dat er goede, veilige aansluitingen zijn met bus en met de auto en met de fiets. Dus helemaal voorbereid op de toekomst. En er is ook veel aandacht voor verkeersveiligheid. Hoe gaan weggebruikers dat merken? Nou, met name doordat we heel goed opgelet hebben hoe die verkeersstromen gaan lopen. Nu loopt dat een beetje chaotisch door elkaar heen. En straks zijn er duidelijke routes voor voetgangers, voor fietsers, voor auto's en voor openbaar vervoer. En er wordt ook meer groen toegevoegd. Hoe zien we dat straks terug op het plein? Ja, je kunt het al een beetje zien op de tekening op het bord. Maar inderdaad, we zorgen voor een mooie groene uitstraling. Maar we letten met name ook op de klimaatadaptatie. Hè? Dus tegen de hittestress, goed omgaan met water. Dus we proberen met alles rekening te houden. En er komt ook ruimte voor autodelen en voor elektrische auto's. Waarom vindt de gemeente dat belangrijk? Ja, dus dat is een goed punt. Toegankelijkheid. We letten op laden. Hè. Dus toekomstbestendig wordt deze parkeerplaats ook. Maar bijvoorbeeld denk ook aan voorzieningen voor mensen die minder valide zijn. Dus gehandicapte parkeerplaatsen, daar denken we aan. En vandaag wordt het project afgetrapt, maar de werkzaamheden beginnen later. Wat gaat er de komende tijd precies gebeuren? We zetten nu de puntjes op de i met de voorbereiders. Eind dit jaar, denk aan ongeveer oktober, gaat echt de schop in de grond. En voor eind 2027 moet het opgeleverd worden.